net al tegen je, wij zien elkaar alleen maar onder leuke omstandigheden. En altijd gecombineerd met fietsen. Dus die houden we erin, zou ik zeggen. En dan kwamen we net een van de jongere deelnemers, Jens, alweer tegen. En nou ja, die ontmoet jij vaak als je ergens anders een wedstrijd aanwezig bent. En nu hier in IJsendijken. Toen ik hier vanochtend kwam, toen dacht ik, wat een ambiance, wat een klus en wat een enorm veel energie en tijd is er gaan zitten in het organiseren van deze eerste editie, want zo zie ik het dan maar weer, de eerste editie van de 8 van IJsendijken. Zet hem op, zou ik zeggen. Ik ga straks snel huiswaarts, iets andere kleding aan doen en dan ben ik ook van de partij. Heel veel plezier! Ja, renners en rensters, succes tot 6 uur vanavond. Tot ziens, succes! En de voorrace verder van de heren in bepaalde tempo. We gaan ze chaspatat, de damesteam van IJsendijken, de luchttoerval, Leptoerval, de mechanieker, de kaaitrappers, de Brisant de Bruges, de IJsendijkse rookies, de Black Chains, de mechanieker uit Ede. Kortom voor deze gladiatoren, deze trotse wielrenners, deze mannen en vrouwen die IJsendijken en onze streken de koers op IJsendijken vandaag onveilig gaan maken. Ze gaan er door, ze zijn tot kwart voor 6 te bewonderen hier in IJsendijken. Er is al een kleine scheuring in het peloton te zien. Er is al sprake van een tweede peloton. Dus zogeheten arrière de la course, die 1 renner of renster per ploeg. Naar eigen idee, naar eigen inzicht is mooi. Morgen, Sjaak van der Zanden. Ja, je bent eigenlijk de initiatiefnemer van dit gebeuren, hè? De 8 van IJsendijken. Hoe ben je tot dat idee gekomen? Nou, het is eigenlijk in het café ben ik een keer aan het praten geweest over iets te organiseren voor onze structuur 2000. En dan kwam het om het idee om de 8 uur van IJsendijken te organiseren als voorbeeld van de 24 uur van Ozorg jaren terug. En dan hebben we dat zo een beetje opgezet samen met de ijsclub. En dan ben we met een aantal vrijwilligers daaraan begonnen. En met deze is dit het evenement voor deze week. Kun je me wat vertellen over dat evenement? Hoe werkt dat? Nou, het werkt eigenlijk heel simpel. Het is iedereen doet zijn eigen persoonlijke record kan die verbeteren tegen een ongenaakbare klok. Zullen we zeggen. En dan kan iedereen kan doen en laten wat hij wil. En we doen enkele tijdritten individueel en een ploegentijdrit met 4 mensen, want de ploegen zijn tot maximaal 4. En dan probeer je zo hoog mogelijk of zo best mogelijke tijd voor je eigen te verbeteren, te zetten. En dat is een beetje het ludieke, het simpel spel. Iedereen kan zijn eigen verbeteren. En het is ook, we hebben gevraagd of iedereen zijn eigen persoonlijk doel wou aangeven. Ik ga 8 uur rijden met mijn ploeg en ik wil 200 kilometer rijden of 400 kilometer rijden. Dat is wel heel veel natuurlijk, maar dat is een beetje de opzet. En zo proberen we iedereen te animeren voor het wielrennen. Oké, fantastisch evenement. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Passage van Hans Cornelis. Ja, gewoon een 10 uur achtervolging. Dat is echt een sportman, dat kan je zien. Ja, tempo rondes hier. Met Jens Dekkers. De man die uitkomt bij hem. Op al diverse wedstrijden heeft gewonnen dit jaar al daar. Passage van Dennis Nicolai met Lucas Kouwijzer. Ja, zeker. 101, dat is het vertrouwde heurnummer wat toebehoort. Flessen en sierlijkheid. En was hij jou ook 167, wij van Ooitje. Ja, Kloosterman. Ron Piano, groot aandeelhouder, brouwerij Wattoe. En Lucas Kouwijzer. En in de achtervolging het nummer 98. Dus gemaakt en groot heeft gehouden. Jens Dekkers, ja, die wisselt. Oh, er worden weer met alle van de Kalfijnen. Die gaat de baan in. Wisselaar, nummer 27.
krijgen morgen aan het wisselen. Kom op Peter, kom maar hè. En dan Peter van het opdoen, wat hier. Ja. Martin Scherpijn, die doen het goed hè. Geel is binnen. Ja, dat gaat ook wel echt gesmeerd die bocht op hè. Ja, fantastisch man, geweldig. 107. Oudorp bij Alkmaar. Pieter Gewaren bij Oudorp met 2 D's op Goeree overslag D. Carlos van Heijften. Ja. De rollenbank wordt gereden van de mechanieker. Er is een springbus. De eerste groep was 2 knappen op de kaartklappers. Met de temperamenten en 10 dagen van Pinksteren. Winnaar van de sluitingsprijs in Kapellen. Door 43 en 29 in de baan. Dat betekent dat er weer een wisseling van de wacht is. Dus oproep. Bedankt, het was een eer om vandaag hier te mogen zijn. Het gaat u goed en hopelijk tot volgend jaar. Of bij de dikke bandenrace op 21 mei of bij de 8 van IJsendijken op 14 september 2024.